Oma en opa, ik vind jullie heel erg lief. En groetjes van Quinte. Hallo, ik ben Jelle. Ik woon in Hooglanderveen en ik geef de groeten aan mijn vrienden Leon en Bram. Ik ben Danny Bakker. Ik kom uit Ede en ik wil mijn groeten doen aan mama. Hallo, ik ben Vince. Ik kom uit Aalsmeer en ik doe de groeten aan mijn moeder. Hallo, ik ben Jorik. Ik kom uit Aalsmeer en ik doe de groeten aan mijn broer. Mijn vader. Papa, Lina, Romy, oma, andere oma, opa. Ik wil de groeten doen aan mama. Hoi Caitlin, het is hier schatje Damian. Ik wou even zeggen dat ik heel veel van je hou en ik hoop dat je dit ziet. Ik wil de groeten doen aan mijn opa en oma Rulie. Omdat ze jarig is. Ik doe de groeten aan oma Bakker. Omdat ze gisteren met mij naar de bioscoop is geweest. Ik wil de groeten doen aan Javanna, dat het vanavond kei leuk gaat worden.